Goedemorgen, ik heb me net even snel klaargemaakt en ik dacht ik laat even zien wat ik aan heb. Zo, ik lijk echt wit hè, met deze haarkleur. Ik moet er echt even aan wennen. Ik dacht ik laat even zien wat ik aan heb vandaag. Ik heb namelijk een outfit aan van 15 euro. Ik heb namelijk een topje aan van Primark. Met een rokje van de Primark. En het is samen 15 euro. Kijk Dina, kijk even in de spiegel hoe ze eruit ziet. Kijk eens weer in de spiegel dan Dina. Wat ben je aan het doen dan? Ben je groot geworden? Ben je mooi, baby? Dan ben je mooi. Waar is Lira? Waar is Lira? Waar is Lira? Waar is Lira? Oh, wat mooi. Oh, wat mooi. Heb je met je snot? Moet ik even schoonmaken? Moet ik even je neus schoonmaken? Kijk eens wat ik heb gekocht. Een Toblerone ijsje. Zo lekker. Op dit is echt mijn favoriet op dit moment. Ik ben klaar. Oké, ik heb me echt versproken. Okay, ik wil zeggen, ik ben aangekomen bij de Primark, maar ik zei iets heel stoms. Ik ga hier een paar jurkjes halen voor 8 euro. En ja, dat is het eigenlijk. Ik vind de jurkjes echt super fijn bij de Primark. En ja, het is gewoon van een stretchstof. En dat is nu ideaal voor mij. Dus ik ga nu een paar jurkjes halen en dan ga ik... Oh ja, ik ga dan richting Esmee, want ik ben uitgenodigd om bij haar te eten. Dat ga ik doen en daarna ga ik nog naar home toe. Ik heb net Turkse pizza gehaald met mijn jurkjes. Ik laat je even zien welke jurkjes ik bedoel. Okay, zoals jullie net zagen heb ik net Turkse pizza op. En ik heb eigenlijk afgesproken met Esmee om samen te eten. En ik heb nu gewoon geen honger meer. Dus Esmee, als je dit ziet, sorry. Ik wilde wel eerst pizza bestellen. En toen dacht ik, oh nee, ik kan echt geen pizza meer eten, mijn god. En daarna zijn ze komen gaan bij de McDonald's eten halen. En daarna gaan we even ergens picknicken. Heel schattig. Maar ik heb echt geen trek meer. Dus we hebben afgesproken om even een terrasje te pakken. En dan pak ik gewoon een paar snacks. En dan gaat ze gewoon lekker uitgebreid eten daar. Ik heb er ook echt zin in, want het is echt super lekker weer. Dan kunnen we nog even genieten van de zon. Oké, jongens. Dat zijn de jurkjes die ik heb gehaald bij de Primark. Nee, maakt niet uit. Je mag gewoon praten hoor. Dat zijn gewoon van die basic jurken, maar ik vind ze heel fijn. En ik heb er 2 gehaald. Deze zijn trouwens 8 euro per stuk. En ik heb maat 36. Hé, dit klopt nooit hè, die maten die boven staan. Nee, eerlijk. Jongens, ik ben inmiddels met Esmee. En we gaan een terrasje pakken. Ja. Sorry, ik ga weer. Oké, wij zitten nu lekker op een terrasje. En dit is wat wij hebben besteld. Het ziet er echt goed uit. Dit is wel schattig. Zo, goedenavond. Ik was even mijn lippen aan het bijwerken. Ik zie er echt uit, jongen. Ik ben net aangekomen bij Honey. En ik ga even hier een uurtje zitten. Volgens mij ga ik hier ook even slapen vandaag. Ik ben trouwens alleen een weekje. Want Nesim heeft opnames. Dus ik ben alleen vandaag dat ik even bij Honey slaap vandaag. En ik ben heel erg moe. Want ik kom net van SB. Ik heb daar ook even gechilled. We hebben daar extra on the beach gekeken. En ja, het was echt een belachelijke aflevering. Ik weet niet of jullie dat kijken, Ex on the Beach. Maar dit seizoen gaat het er echt heel erg aan toe. Dat wil ik even kwijt. Ik ga nu naar binnen. Goedemorgen, guys. Het is vandaag, even nadenken, woensdag. Ik heb net Honey opgehaald. Dus even drinken aan het halen bij de Turk. En wij gaan samen even naar Natural Body Cosmetic. Want ik krijg daar vandaag mijn eerste cellulitisbehandeling. Dus ik ben er echt naar binnen. Ik ben echt benieuwd naar. En Honey wil graag mee, want ze wil graag even weten hoe de behandeling naar toe gaat. Wat heb je gehaald? Energie. Dus ja, dat is de planning voor nu. En ik heb vandaag mijn Primark. Oh, een beetje licht. Ik heb vandaag mijn Primark jurkje aan. Hij is echt super fijn. Dat wil ik melden. Doei! Jongens, ik ben net klaar met de massage. Het was best wel heftig. Het was geen fijne massage. En ik ben nu met Honey. Nog steeds. En wij gaan nu even een terrasje pakken. Oké, wij gaan denk ik bij de bazaar zitten. Maar het is best wel fris hè, hon? Heel fris. Ja. Oké, wij zijn nu bij de Spar. En kijk wat ik hier gewoon vind. Gewoon de chocolon in alle smaken. Oh mijn god. Ik wist niet eens dat er zoveel smaken bestaan. Wat is dit dan? Banaan of zo? Die gele, hon. Nee, noga. Oh nee, dat vind ik niet zo lekker. Dit is kokos. Oh, dat lijkt me lekker. Ja, die is lekker, die kokos met wit. Kokospoeier, je hebt ook witte chocolade kokos. Amandel, zeezout. Knettersuiker. Puur.
Wat staat hier op? Donkere melk? Melk pretzel. Pretzel is met zout. Maar dit is echt mijn favoriet. Karamel zeezout, hè? Ja, die heb ik ook. Dit is echt mijn favoriet. En die andere paars is ook lekker. Dit is witte chocola, hou ik niet zo van. We zijn nu echt bij een heel leuk winkeltje aan Witte de Wit. Ja, het ziet er echt tof uit. Allemaal leuke dingetjes. Kijk dit dan. Dit is echt voor mij. Platte buik had ik al, stond me niet. Ga stuk. Ik vind deze sieraden hier echt leuk. Deze zijn allemaal zilver of gold plated. Ik vond deze echt heel cute. Maar die hebben ze niet meer in mijn maat. Hey jongens, ik heb deze ring gehaald. Zo cute. Deze is trouwens gold plated. Zij verkleurt niet. De CSB-bassen zijn allemaal echt super mooi. Ik kan hier echt mooie foto's maken. Okay, wij gaan vandaag dit uitproberen. Abdul's voorgerecht met sigara burek, sigara sucuk, falafel, kipvleugels, knoflooksaus en brood. Met aardappeltjes, die vind ik altijd hier wel lekker. Lekker aardappeltjes. En voorgerechtjes. En ik heb net gewoon drinken of honing gemoord. Sorry hè. Eigenlijk wil ik geen sorry zeggen, want je zit op je mobiel. Je bent totaal niet gezellig. Ik kom net thuis en ik heb een bestelling binnengekregen. Ik ben echt super blij. Het is van de webshop Chicwell. Ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar zo spel je dit dus. Het is een webshop uit Zweden. En het is geen goedkope webshop, maar de kwaliteit is daar echt super goed. Ik heb hier al eerder besteld. Ik heb een keer zo'n heel dikke trui gekocht daar. Echt zo'n 2 jaar geleden. En er zit nog steeds geen 1 pluisje op. Dus echt kwalitatief goede kleding. Dit is wat ik als eerste heb besteld. Een broek met van die gouden knopjes. En hij loopt een beetje wijd uit. Er is een maat S. En als ik zo kijk, zit het er best wel klein uit. Maar hij is 10% elastisch, stond op de website. Dus ik hoop dat ik hierin pas. En de stof is ook echt super fijn. Als tweede, en dat ga ik boven de broek dragen. Het is gewoon zo'n simpele basic crop top. Het is gewoon zo'n simpele basic crop top. En dit is ook een maatje S. Die ga ik dus boven mijn broek dragen. Dan heb ik dit besteld. Een bodysuit. En die ziet er echt sexy uit, moet ik zeggen. Dit is ook een maatje S. Ik ben benieuwd hoe ik deze ga combineren. En als laatst, en dit is echt mijn favoriet jongens. Jullie willen niet weten hoe blij ik ben met dit jurkje. Oh mijn god. Ik vind dit zo'n geweldig jurkje. En de stof is echt, jongens, ideaal. Echt, het is geen goedkope stof. Op camera zie je het niet eens zo goed, maar dit is echt super. Dit is dus zo'n zwarte midi jurk met gouden knopjes. En het is een maatje S, maar ook deze is best wel wat stretch in. Dus ja, ik ben hier echt blij mee. Ik ben hier echt blij mee. Dit is echt mijn favoriet. En je kan trouwens met mijn kortingscode Miriam15 nu bestellen op hun webshop. En dan krijg je 50% korting. De kortingscode is trouwens niet zo lang geldig. Dus dan moet je wel opschieten. Volgens mij is die nu nog 1,5 week geldig. Oké, jongens. Dit is mijn avondeten vandaag. En dit is het fijne aan als je man niet thuis is. Dan kan je dit soort dingen eten zonder moeite. Want mijn man wil altijd vlees eten. En ik vind dit gewoon echt super heerlijk. Gewoon lekker paprika en pittig hummus. Ondertussen kijk ik naar Timan. Ik heb me een beetje gefascineerd. Mijn haar zit nog geen meter. Maar goed, Esme staat er beneden op mij te wachten. En we gaan samen even een hapje doen. Inmiddels in Happy Italy met Esme. En wij gaan voor de tweede keer avond eten. Dankjewel. Ik heb dus pasta besteld. En Esme heeft pizza besteld. Kijk, als ze een pasjaman doen. En Esme heeft een pizza besteld. Laat maar. Helemaal onder de pizza. Wat is er mis met jou? Oké, ik ben net thuis. Ik heb lekker gegeten met Esme. Het was helemaal niet de bedoeling dat wij helemaal nog uitgebreid gingen eten. Want we hadden al gegeten eigenlijk. Maar het is toch gebeurd. We hadden daarna nog een toetje eten en koffie drinken. Maar het is niet doorgegaan. We waren allebei best wel moe. Dus we zijn allebei naar huis gegaan. Zo, ik zie er wit uit in deze belichting. Ik zit in de badkamer. Maar ik had dus een brief in de brievenbus toen ik thuis kwam. Want er was dus een pakketje geleverd bij de buren. En die heb ik net opgehaald.
En daar zat dit in. Bloemenproduct. Ik heb dus gekregen een bamboe tandenborstel van Bloemer. En die ziet er zo uit. Met het product. En dit is een 100% natuurlijke alternatief voor tandenbleken. Daar ben ik echt heel erg nieuwsgierig naar. Ik heb wel eens eerder mijn tanden gebleekt. Ik heb trouwens van boven facings, dan weten jullie dat. Maar van onder heb ik gewoon mijn echte tanden. Mijn echte tanden heb ik gewoon geen facing, zeg maar. En ik heb een beugel. En mijn ondertanden zijn best wel gelig geworden, omdat ik dus een beugel draag. Daarom wil ik dit echt heel graag uitproberen. Want ik had dus gelezen, want jullie hebben het vast wel voorbij zien komen, dit product. Want ik zie het echt letterlijk overal en bij iedereen. Ik heb dus gelezen dat je na 3 dagen dus op een natuurlijke manier gewoon witte tanden kan krijgen. En dat is voor mij echt veel beter, want ik heb ook tandenbleekstreeps. Ik heb het hier gewoon liggen. Ik kan het jullie zo laten zien. Kijk hier. Ik heb deze allemaal hier liggen, maar die werken bij mij echt... Die werken wel goed, maar mijn tanden worden daar echt super gevoelig van. Dus die liggen hier gewoon zo. Maar ik heb echt een stuk of 15 nog in liggen. Dus vandaar dat ik deze even heel graag wil uitproberen om te kijken of het wat doet voor mij. Dus ik ben echt benieuwd. Ik ga er vandaag mee starten. En je moet dus 3 keer per dag moet je dan je tanden poetsen. En na 3 dagen zou je dus echt een duidelijk verschil moeten zien. Ik ga even kijken hoe het eruit ziet. Ik moet... Wel oppassen met de poeder die hierin zit, want die is zwart. En ik wil niet even mijn jurk in krijgen of zo. En ik heb begrepen dat je eerst je tandenborstel nat moet maken voordat je kan poetsen. Even kijken. Dus zo ziet de tandenborstel eruit. Het is een bamboe tandenborstel. Ik wil eerlijk zeggen, ik poets zelf altijd met de elektrische tandenborstel. Maar ik ga wel even de instructies goed volgen. Het ziet er echt heel schattig uit, moet ik zeggen, eerlijk. Zo cute. En dan ga ik nu het product openen. Ik vind het wel echt heel cute dat ze zo'n bamboe tandenborstel meesturen. Echt, het is zo cute. Even kijken, moet ik ook de andere kant even openen. Als dat lukt, mijn nagels zijn niet meer zo sterk. Want ik heb altijd acryl gehad en sinds kort, een maandje of twee, nee een maandje denk ik, ben ik ermee gestopt. Dus mijn nagels zijn helemaal niet zo sterk. Oké, ik ga nu het product openen. Zwarte poeder, jongens. Het ziet er gewoon echt zo uit. Daar moest je echt mee oppassen. Dus wat ik nu ga doen, is mijn tandenborstel nat maken. En dan, oh, het is echt spannend. En dan tap ik het dus in het product. Ik nu dus zo'n 3 minuutjes mijn tanden poetsen. Oké, ik vind het heel eng. Ik denk dat ik even een handdoek om me heen ga. Want ik wil echt niet dat mijn jurk vies wordt. Want hij was wel 8 euro van de Primark hoor, jongens. Oké, ik ga nu tanden poetsen. Oh my god. What the fuck heb ik gedaan? Oh, dit is heftig. Ik ga eerlijk zeggen, dit is heftig. Doe ik het wel goed? Hij heeft te veel opgedaan. Oh. Je moet, ik doe het verkeerd, je moet in cirkeltjes. Dip je natte tandenborstel in bloemen coconut charcoal poeder. Poets rustig in cirkeltjes voor 2-4 minuten. Ik hoop niet dat mijn beugel gaat verkleuren ofzo. Stel je voor, oh mijn god. Ik hou je op de hoogte. Spuug de overtollige bloemen coconut charcoal voorzichtig uit. Zo. Oh, dat ziet eruit, jongens. Die ziet eruit. Spoel heel grondig wanneer je klaar bent. Poets in de nodig nog even na met een natte tandenborstel. Oké, ik ga nu even spoelen. Ik blijf ook maar die zwarte poeder gewoon uitspugen. Echt goed. Spoelen daarna hoor. Ik weet niet of het aan mij ligt, maar ik zie nu al een verschil. Na 1 keer poetsen. En dan heb ik het alleen over mijn boventanden, over mijn ondertanden. Die zijn nu gewoon even wit als mijn facing. Dat kan toch niet? Nee, maar je hoort dus na 3 dagen pas resultaten zien. Ik ben er tot nu toe best wel tevreden mee. Ik ga het wel even aanhouden, dus 3 keer per dag
poetsen. Na 3 dagen zie je al resultaat. Oké, een beetje tegenstrijdig met wat ik net heb gedaan. Tandenbleken. Maar ik heb echt zin in koffie. Dus ik ga nu even koffie maken. Even melk. En de melk opschermen die ik net nieuw heb gekocht. Ik ben er echt heel blij mee. Het is deze van Philips. Het is echt chill. En ik drink tegenwoordig lactosevrije melk. Ik weet niet of jullie dat interessant vinden. Maar goed. En ik ga zo een koffie met hazelnootsmaak drinken. Interesting. Echt heel interessant. In ieder geval, ik wil mijn vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie deze vlog een beetje leuk of interessant vinden. Ik heb een beetje allemaal kleine fragmentjes van elke dag meegenomen. En dan zie ik jullie gewoon bij de volgende vlog weer. Doei!